Het markante gebouw heeft namelijk een glazen dak. Het gaat nou voorin van die stikken. Er zitten dikke squoren in en dus moet er wat gebeuren. Er moet een nieuw dak komen. Kosten een ton. Door allerlei weersinvloeden zoals hoge temperaturen, maar ook bij ijzel, gaat dat breken. En dat is eigenlijk heel desastreus. Dat kunnen we niet hebben. De kerk heeft een belangrijke functie in Bolzert. Het gemeentebestuur van Zuidwest-Friesland wil daarom €25.000 bijdragen. Er is nu ook krap om €100.000 binnen voor de opknapbeurt. Je kunt hem namelijk ook elke keer een glasplaat vervangen. Maar u ziet hoe groot deze kerk is en dan zul je met een hoogwerker steeds naar boven moeten. Nou, en die hoogwerkers die zijn ook niet bepaald gratis. Dus als je dat in één keer doet, dan heb je ook maar eigenlijk één keer een hoogwerker nodig. De kerk heeft natuurlijk voor de gemeenschap in Bolzwart van groot belang, maar ook ver daarbuiten. Want er komen ook heel veel toeristen hier en er worden allerlei culturele manifestaties gehouden. De tijdsplanning, als alles groen is, dan wil je hem dus komende december al los met de renovatie. Als de centen allemaal binnen zijn, dat we dan na de zomervakantie kunnen beginnen. Dat is al in de planning vastgelegd. Want het herstelwerk begint, er gelukkig geen gevaar voor het publiek. Het is wel veilig, maar het ziet er gewoon niet uit. Maar wat gebeuren? Er moet echt wat gebeuren, ja precies. En dat is gewoon noodzakelijk.